Ja, dat is een heel groot verschil, want nu via het nieuwe portaal, de OnlineSuiteplus, kunnen we eigenlijk alle onderhoudsdata sturen naar de pomp en dat gaat eigenlijk snel en makkelijk ook. Door deze manier van werken te gebruiken krijgt de verpleegkundige een melding zodanig dat ze de pomp moet vrijgeven voor onderhoud. Het grote voordeel hieraan is eigenlijk, stel dat we iets voor zijn op de planning of we zijn iets later, dan kunnen we eigenlijk voor een bepaalde groep van pompen de onderhoudsdatum aanpassen en aan die pomp sturen. Zodanig dat de verpleegkundige geen onnodige melding krijgt van onderhoud op het scherm, terwijl dat eigenlijk nog niet nodig is of dat we eigenlijk geen tijd hebben voor het onderhoud uit te voeren. En daaraan nog aansluitend kunnen we eigenlijk ook de boodschap die op de pomp komt aanpassen eigenlijk.